zinnen weer er bij mij in Haasjoerd flink bij. Maar toch weer het nog wel wat onstabiel. Hier en daar nog een paar pittige buien, vooral in het zuiden en zuidoosten. Maar geen de middag woen die opklaringsterrein en stier er genoeg wind van de scootjesskippers. Schielge melden om er bij de middag een kracht 6 bij vlagende zon. En het jouwt dan aan dat het wat onregelmatig is die wind, maar dat het ik nog wel aardig roezig wie op het wat. Wel, de verwachting. Joen en vannacht. Ja, eerst opklarings. Vannacht komen ze op een paar buien in het watergebied. Misschien wel maar komen ze op tonger. En verder een temperatuur samen bij de 12 of 13 graden in. Verderop de provincie 14, 15 graden richting kust- en watergebied. En de wind, die houdt hem al del. En die komt uit westelijke richtingen, zwak of matig. Zetten we terug naar het waar van morgen, dan hebben we morgen toch een dag mooi. Misschien iemand die nog een buiken. In de middag droegen waar, de meeste zin in de middag. En de temperatuur die moet wezen, 20 of 21 graden. Gewoon een warme zomerdag. En de wind, die moet er net zo volle wezen, want die is zwak of matig en komt uit het noordwesten mooi. Mensen, we zeggen vooruit, de simmer komt eraan. De simmer komt weer helemaal waarom. En dat geldt voor tongetje, maar een temperatuur om bij de 20 of 21 graden in. Geldt voor vrijheid, maar zijn 21 of 22 graden. Op deze beide dagen een lichte wind. Krijgt 2 en 3 op zijn hekst. Maar ik moet me wel zorgen over vrijheid. De slotdag van het scootjes. Het zou wel eens een 1 of een 2 uur kunnen daar. Nou ja, en dan terug naar de sneeuw. Ik nog altijd een licht waar, maar wel warmte. Zo'n 24 graden en snel misschien een nog hegere temperatuur. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.